Ja. Katsoks see järend seal ju... Jälle piirab. Enne. Video võtab foto. Niimoodi spookas. Kõik on vastu. Jungs sellest. Liik. Kan je hem inzoomen met een playback? Ik kop het in het pad. Oké, ik kan oorval. Ik wil geniet. Ik kan niks zien op die screen. What the fuck? Ik kan niet. Je kan niet.